Moa's var 8 uur staan de eerste Fransen tussen al te zien bij de bouwwerkzaamheden. Het is dan ook een spektakel dat net alle dagen in de stad te zien is. Ja, ik wil er even bij zijn. Waarom? Oh ja, de grote kraaien, dat is een van de grootste van Europa. Hè? En er zit een omkezetel van mij die zit erop, dus dat is een hele... Dat is heel bijzonder, want hij zit heel Europa trommel dat ding en dan komt hij nou hier in Firenze. Dat is wel mooi. Je hoort binnen alle grote onderdelen van de bregen te plak brocht. Het dreigste Barremois zal maar het hijsen van het contragewicht dat de bregen in balans houden moet. Rom 100 ton die centimeter voor centimeter nooit plakje. Eigenlijk voor deze man is er niks spannends aan. Dagelijkse kost. Maar voor ons is het een mooi spannend moment dat alles goed gaat. Want ik zou toch zeggen, het inhingen van de bregen zelf is het meer spannende en het leukste. Maar eigenlijk is dit het. Voor de vormgeving is dit wel het moment, het mooiste moment van vandaag, het plaatsen van de balans. Om alles veilig te kennen, moet het restaurant Njonke de Nije Bregen Joert de dwaren dicht houden. Slim vinden ze dat liek was net. Het werk om de bregen had haar een soort extra klandizie opsmieten. Nou, de meesten die willen natuurlijk zien hoe de bregen vordert. En dus dan mogen ze graag in een hoekje zien, even een bakje koffie of ze komen jongens eten, even om een hoekje zien met de bregen en van de bouwmeesken. Dus ja, ik vind het leuk. Middags is het bregen die als zelfs te plak brocht. Live te volgen op een webcam van de provincie. Maar daarmee is het werk nog lang net klaar. Voor het bewegen van een brug heb je ook het een en ander nodig aan elektriciteit die hier nog naartoe gelegd moet worden. Het bewegingswerk is dan wel geplaatst, maar om dat aan te sturen heb je nog voedingen nodig. En daar zijn we de komende weken nog wel mee bezig. Naast alle scheepvaartbezeining, landverkeerbezeining. Daar hebben we de komende weken nog hard voor nodig. En dus nog even extra klanten van de Poort van Franeker. Maar hoe komt het er nou? Nou, dan hebben we de teruggang van het verkeer weer. Maar dan, ik denk wel de meeste, de bedrijvigheid eromheen, dat wordt stiller. Dat denk ik wel.